Antwerpen heeft duidelijk geleerd uit zijn fouten en trekt vanaf het begin in de aanval. Toch is het malle dat de score kan openen. Na een mooie rush heeft Dillian de bal maar in te tikken, 1-0. Meteen ook de ruststand. De eerste helft krijgen we 4 kansen aan die tweede paal. Lopen we daar niet op in. De tweede helft zijn we daar wel en maken we daar 2 golen. We zijn nog 2 keer alleen op de keeper weg geweest. Ik denk dat we niet veel hebben weggegeven. Dus ik vond het vandaag goed. Dat goede spel wordt in de tweede helft beloond. Een afgeweken bal verrast doelman Paquetá. En de bordjes staan terug in evenwicht. Malle creëert nu ook kansen en iets later kan Dillian zijn ploeg opnieuw op voorsprong brengen. 2-1. Antwerpen schiet wakker en een goede minuut later staat het weer gelijk. Wat in de eerste helft niet lukte, gaat nu wel vlot. Voorzet Tababti en El Kadabi op de juiste plaats. Dat illustreert gewoon dit seizoen. We hebben veel te veel kansen nodig om een goal te maken. Ik denk dat we vandaag, als we afwerken aan 60-70%, dat we echt een pak meer goal hadden gemaakt. Toch komt die overwinning nog even in gevaar. Opnieuw de onvermijdelijke Dillian met de gelijkmaker. Maar Antwerpen, dat gebrand is op de finale, toont weerbaarheid. Ik denk dat we in het verleden hebben laten zien dat we die mentale weerbaarheid, dat die er wel is. We hebben tegen Châtelineau vaak 4 golen achterstand opgehaald. Dus het was goed. De mentaliteit was er en dat is belangrijk. Het is de kapitein zelf die de weerbaarheid op het scorebord kan illustreren. Met een strak schot wordt het 3-4. Antwerpen drukt nu door en opnieuw de jonge El Gadawi die kan scoren. 3-5. Antwerpen klaar voor de terugwedstrijd. Vorig jaar hebben we alles gewonnen wat er te winnen viel. Dit jaar is het heel wat moeilijker. Alhoewel we ook een goed seizoen spelen. Hè. We hebben altijd bij de top 3 gespeeld. Maar een prijs zou welkom zijn. En laten we dat proberen. Op 10 mei iedereen in Berchem. En dan moeten we het afmaken tegen dit malle. En dan hop naar de finale tegen Châtelineau.